periodie, toen ben ik in een burn-out terechtgekomen. En nou ja, eigenlijk daarna nog verschillende mentale problemen. Ja, en dat wie op een gegeven moment zo erg dat ik net meer goed kon functioneren. En op het moment dat ik erachter kwam wie het eigenlijk al te let en wie het eigenlijk al te vier. En daar heb ik iets van 5 jaar mee roen. Dat het gewoon heel erg lastig wie. Ik kon er net uitkomen. En elke keer dat ik aan het werk probeerde te gaan, dan voel ik weer waarom. Op een gegeven moment toen weet ik wat gedoe met mijn relatie. En toen moest ik verhuizen. Toen ben ik hierheen verhuizen. Toen hiek ik werk. Maar dat werk dat ging, daar voel ik weer steeds waarom. Dus toen op een gegeven moment zit ik de zaterdag heen. En toen hiek ik een gesprek met mijn klantmanager van de gemeente. En die heeft me eigenlijk heel geholpen. Die heeft eerst geholpen van wat is het beste voor mij. Dat ik weer waarom kwam in de bijstand. Vaske, groente en fruit binnen van levensbelang. Dat weten we alle jaar. Maar net elke nien kan het hem permitteren. Meer dan 600.000 Nederlanders zitten in de bijstand en herinnert je een voedseljarmoede aan. Hoe ik in de bijstand ben gekomen, hoe ben ik daarin kwam. Ja, ik moet even denken. Relatiebreuk. Ja. Toen ben ik erin kwam. – 14 jaar geleden ben ik ruim 5 jaar lang alcoholist geweest. Ik ben eigenlijk in de bijstand gekomen nadat ik voor de 3e keer getrouwd was en dat ik hem uit huis had gezet. En toen ben ik in de bijstand gekomen. Mensen met een inkomen in de jarmoedegrens gaan gemiddeld zo'n jaar eerder deer en hebben minder gezondheid. Zelf tijd gewoon een werkje en toen ging het meer. En ondertussen ben ik ziek geworden nog. Ik heb allerlei psychosomatische klachten, waardoor werken op dit moment ook niet gaat. En ik weet dat ik aan het werk zal gaan. Alleen mijn lichaam en verstand moeten ook meewerken. 12, 4, 5, 6, 7. 7 euro. Nee, dat is te duur. 13, 14, 16, 15, 16, 43. De verpakkingen in de supermarkt worden steeds kleiner en de prijzen hoger. En dat merk je aan je portemonnee. Heel hard. Volgende keer. 80 euro in de week, hè. Moet ik alles vandaan. Maar een bergverzoontje. Ja, verzechtje. Ja. De stichting Sociaal Vitaal is 3 jaar lang een sociale pluktuin in Nijwanne begonnen. In de strijd tegen voedseljarmoede en sociaal isolement. Later kwam de stiepen van de gemeente Heerenveen bij. Mensen met een leeg inkomen mogen 1 keer in de week biologische groente en fruit plukken. Vergees. De pluktuin levert groente en fruit aan 300 huishoudens. Hey, de man. Hoe ouder, hoe wijzer. Oh, lekker. Tjitske ontdekte Rom een ierlien de pluktuin. Doet ze in het rand van haar hersteltraject zocht naar een plakje als vrijwilliger. Isa, waar staat Pakzooi? Wat 2 staat er? Daar, helemaal. Bij die groene vlaggetjes. Ja.
vraag me af of mensen dat vinden. Ik heb er nog niemand heen zien lopen namelijk. Nou, ik loop er nu heen. Waar het doekje open is. Ja, ik zie de vlaggen. Ik ben er eigenlijk pas vorig jaar achter gekomen dat mijn mentale probleem wel echt voortkomen uit mijn jeugd. Dat ik heel onzeker was en dat ik me buitensluiten voelde. Ik doorde op een gegeven moment, wie ik zo angstig dat ik niet meer in de woonkamer eigenlijk durfde te zitten, omdat er boeten mensen roen. En ik wist gewoon niet meer wat ik met mezelf om moest. En na school vond ik dat ik heel erg lastig. Want in de bus kreeg ik dus paniekaanvallen. Ja, op school dat als ik dan in een ruimte wie maar volle mensen, dat ik had het gevoel dat iedereen me omvoel of zo. Toen ik 18 was, toen kreeg ik mijn eerste relatie. En die had eigenlijk een beetje misbruik maken van mijn zwakke plekken. En die heeft me heel erg gemanipuleerd en mishandelen. Toen kwam ik erachter van, eigenlijk komen al mijn mentale problemen, die komen uit mijn jeugd en uit dat ik vroeger eigenlijk net zo goed behandelen ben in een relatie. En dat dat eigenlijk Safir terugslaan is, dat ik gewoon echt angsten ervan kreeg en een burn-out ervan kreeg. Tijdens dat traject kwam ik er dus achter eigenlijk wat de oorzaken van mijn burn-out weer. En op het moment dat ik dat in de gaten kreeg, toen ineens ging er een soort van knap of zo om. En toen hield ik dat inzicht en toen voelde ik me al volle beter. En toen dacht ik van ik ken de wereld weer aan. Uiteindelijk weer dat traject oud doen. En toen dacht ik van nou wil ik weer ontwerk. Maar het is misschien een beetje te hut om gelijk fulltime ontwerk te gaan. Dus ik dacht misschien ken ik iets van vrijwilligerswerk, ziekje. Yes? Yes. Ja. Dat bij me past en dat ik wat sociale contacten krijg in de buurt. Want ik wenne je toen kreeg. Dit hele stuk kan je denk ik wel vol krijgen met die paksoi. En als je aan die kant begint, dan kan het mooi aansluiten. En als er dan nog iets overblijft, kunnen we er iets anders in zetten. Ja. Yes? Ja. Ik ga even een tuin voor jullie pakken. Oké. Nou, dan gaan we weer harken. Toen ben ik daarheen gegaan en de eerste dag dat ik er weer dacht ik van misschien kan ik hier wel vrijwilligerswerk doen. En misschien kan ik wel met behulp van de tuin weer reïntegreren. Goedemorgen. Zet hem even weg. Ja, vakantie natuurlijk. Hoi. En hoe is het met jullie? Wat lekker! Ik leg het bij de koffie. Met koffie kan straks. Heerlijk, dankjewel. Gaat het goed met jullie? Nee? Ik ben heel ziek. Ziek ook? Ja, Er wordt veel mensen die ziek zijn nu. ja. Maar vandaag weet je het. Gelukkig. Alhamdulillah. Ja. Nee, alles is hier. Het komt. Het is pas maar dat ik besta, ik niet. We kijken, als je maar dat kijkt. Ja. Deze. Ja. Die wordt verlacht. Oh, hier is het. Hier is het. Hoe lang ben je hier al? Hier in Nederland? 2 jaar. 2 jaar. Ik kom uit Afrika, Sudan. Ik ben nu is het 3e jaar hier. Hoe lang zijn jullie nou in Nederland? Ik ben bijna 9 jaar.
En waarvan? Noord-Irak, Noord-Irak, Koerdistan, Arbi. Het is niet veilig daar. Nee, niet veilig en niet goed voor kinderen. Geen school en geen werk en geen allemaal. Geen huis ook. Nee, helemaal niet. Twee huizen is voor de oorlog is kapot. Want ik ben inwoner bij de huis. Het is 12 uur 's nachts. Je komt een tijdje met die koker. Alles heb je kapot gedaan. Is jouw huis gebombardeerd? Ja, alles verbrand. Alles kapot. De auto, 2 auto's, alles. Ik ben in 2005 van mijn land Sudan naar Egypte gevlucht. En daar heb ik ongeveer 10 jaar gewoond. En daarna kwam ik hier naar Nederland. We zijn gevlucht naar Jordanië. Jordanië naar Nederland. Naar Turkije en dan Albanië en dan Italië, wij weten het niet. Een lange vrachtwagen. Heel was moeilijk met kinderen. Toen Europa komen. Ja. Kinderen ook willen niet terug daar. Nog een keer. Nee. Ik heb een dubbele hernia op mijn borstbeen. Dus ik viel mijn rechtervoet net. En ik ben minder valide nou. Dus ik ben volledig oudkut. Ik heb mijn werkje. Dus ja, helaas. Wat was je werk? Mijn werk weer in de horeca. In de bezinning. Ja. Restaurant, ontbijtdienst, diner, ik kon alles draaien. Dus ja. En dat deed ik 24 uur, want ik hier 2 bent dus nou, de oudste is nu 22 en de jongste die wordt 10 zoontje. Dus die ben ik alweer gedut. Nou, 10 voor mij. Ik zit zelf bij de Stichting Leergeld vanwege mijn zoontje. En ze zeiden, dit is wel een leuk uitje om samen met je kind te gaan doen. Kunnen ze ook leren om hun eigen groenten te plukken en waar het vandaan komt en wat ze in hun eigen eten wil stoppen. En mijn zoontje die plukt wat hij lekker vindt ook het meest. En hij houdt meer van de tomaten, dus ik ben nu wel op een goede moment gekomen. Die is een mooie ui. Pluk je die? Ja. Goed zo. En laat maar zien. Hoeveel heb ik om te eten? Ik denk ongeveer 600 annetjes, maar niet voor mijzelf alleen. Voor wie? Ik ben getrouwd en kindje. Betaal elektrisch, water en heel veel dingen toch? Ja. En dan blijft misschien 200 voor eten? Ja, zoiets. Voor 1 maand. Ja. Met kinderen, met 7 kinderen. Ik heb 7 kinderen. Ja. Tot nu kan niet heel veel staan en werken. Heb je die ijzer? Zeg, Je hebt ijzer in je been gekregen? Ja, hier. Ja. Gemaakt een operatie, ja. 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 Door het bombardement? Ja. Ja. Door de oorlog. Ja. Ik had het eerst financieel wel wat minder goed, zeg maar. Nu begin ik weer een beetje wat meer aan werk en wel tijd te krijgen om dat te kunnen gaan doen. Want met een kind alleen staan, dat is niet echt altijd handig om dan alles te gaan doen en dan vervolgens in de sjaak te komen. Susanne komt uit Kosovo, op de vlecht voor de oorlog met Servië. Ze wordt je tolk en krijgt 2 benen. Want je was hier op gewezen via Stichting Leergeld? Nee, ik ben eigenlijk hier vanwege het feit dat ik getroffen ben door de zogenaamde toeslagenaffaire. Ze wordt dwongen in heel korte tijd haar tasslag voor de opvang van de been waarom te betalen. Daardoor komt ze in de bijstand. Ondanks de spannings die Susanne de laatste tijd terugmaakt, docht het werkje in de pluktuin haar zo goed dat ze na een paar maanden vrijwilliger worden wil. Nou, dit kan niet meer. Heb je alles gevonden? Ja, ik heb de snijbiet gevonden, 2 uitjes. Dat Lekker. is, Je mag meer ui meenemen, hè? Als je thuis plek hebt om het te drogen. Want wij hebben hier niet zoveel ruimte om het op te slaan. Dan kan je wat voor de winter of voor de herfst. Oh, dat is lief.
Als je Is, wil, als je goed. plek hebt. Ja, ik heb wel plek in de garage. Ja. Dan neem ik nog een paar extra mee. Dank Als je je ze wel. ophangt, en net zoals met de knoflook, want Ja. dan heb je er gewoon nog langer... Ja, aan een touwtje. Ja. Ja, klopt. Ja. Wat zou je ervan vinden als ik ook vrijwilligerswerk kwam doen op de loop? Leuk! Ja, superleuk. Ja. Ja, je kan op woensdagochtend of op vrijdagochtend meehelpen, wat je fijn vindt. Ja. We hebben op woensdagochtend een wat kleiner clubje. Ja. En vrijdag, nou, je weet het natuurlijk, op vrijdag is het wat drukker. Dus Ja. wat je fijn vindt. Nou, als het wat minder druk is op een woensdag, dan kom ik liever woensdag. Ik wil heel graag iets terug doen. Jullie hebben mij geholpen in de tijden dat het nodig was. Dus niet alleen vanuit dat gevoel iets terug te doen, hoor, absoluut niet. Want ik vind het ook hartstikke leuk. Ja, want ik wou zeggen, je hoeft absoluut niks terug te doen, want wij doen het heel graag. Ik weet het. Ja. Ik weet dat jullie Ja. het heel graag doen. Maar Ja. juist daarom misschien ook. Het jouwt mij een heel soort energie om met mensen in contact te wezen. Maar bij sociaal en vitaal heb ik echt het gevoel dat er een soort community is of zo. Dat je, ja, daar voel ik me echt thuis. Daar heb ik echt het gevoel dat ik mezelf mooi wezen. En dat heb ik net op alle plakken. Dus dan vind ik het vooral heel waardevol dat ik dat daar wel wezen kan. Ja, daar kan ik gewoon altijd in praten over de dingen die ik mooi maken heb. Dat komt misschien. Je hebt gelijkgestemden hier ook. Je hebt meer mensen die dus beperkingen hebben en zo. Dus daar kan je gewoon je ei kwijt. Het is een uitje voor me. Mensen zitten soms, als ze het moeilijk hebben, of het nou ziekte is of financieel, zijn ze geneigd natuurlijk om zichzelf terug te trekken. En ja, dan liggen er allerlei verslavingen op de loer van veel op scherm of binnen zitten. Ik vind het leuk wat hier allemaal aan diversiteit aan mensen komt. Dat is bijvoorbeeld die Koerdische mensen die altijd iets lekkers meenemen. Ik vind het gewoon heel geinig. Mensen hebben niet veel, maar zijn hier altijd heel vrolijk. Nemen bijna altijd iets lekkers mee. Ja, dat vind ik, daar leer je wel van. Zo kan het dus ook. Ik vind het ideaal dit. Het is echt een hele uitkomst. En het is vol lekkerder dan uit de winkel. Dat is ja. Is het erbij? Ja, krijg. Hier kan er dingen bij, denk ik. Bovenin zitten de grootste, ja. Ja, precies. Daar tenminste, daar heb ik nog wel. Maar... Zo. We zijn wel lang zo binnen. Ja, Dat is wel heel lang. ik ben een beetje groter dan jij, hè? Ja, dat is kret iets groter dan mij. Kan ik wel. Gele. Wat gaan we doen? 2 gele? Oh ja, dat is heel belangrijk, hè, checkie. Ja, dat is iets wat ik nooit al leren, hè? Ja, dit is allemaal bieten, hè? Gele biet, maar er Ja. staat een vlaggetje bij. Oh, daarvoor. De mensen zijn in ieder geval, voelen ze dat ze hier van harte welkom zijn. Zoals het hier is, zou je bijna zeggen, dit is de ideale situatie. Ik breng ook wel eens eten bij de oudere mensen. Als ik het eten klaar heb en het zijn ouderen die dan alleen zijn. En nou ja, het is ook allemaal biologisch, dus dan krijgen ze ook wat eten van mij. En dat vind ik een goed initiatief. Ja, en vooral met name die alleen zijn. Zo. Zo. Ja, zo. Dus zo. Dit is al hier verse groenten. Ja, ik heb het eten, hè, maar Ja. Dat weer verse groenten. En in het regel, als ik daar ben en ik kom er voor jou mee, en dan, dan eet je vaak lekker, hè? Ja. Dan blijf je ook gezond natuurlijk. Hè? En dit proeft het vaak veel lekkerder dan uit de winkel, uit het potje. Nou, dat weet ik niet, hè. Maar je eet straks al over een paar uurtjes ga je weer eten.
Nou ja, dan eet je dit op. Ja. Ik ga net op, ik ga je bak. Oké, dus je gaat er voor een paar uurtjes en eet je het op. Ja, je moet het wel, je moet het niet weggooien, hè? Dat is er niet ervoor. Hè? Moet je wel alles opeten, hè? Ja. Dat is, ja. Ik kom uit een cultuur waar je in ieder geval de ouderen, mogen wij in ieder geval niet vergeten. Ik weet, wij leven in een samenleving dat wij tijd tekort komen. Dat begrijp ik ook allemaal. Dat is het ook allemaal. Maar vergeet niet dat wij zelf ook een dag ouder worden. En het is fijn als een ander ook aan je denkt. Daarmee klaar zijn, kunnen we dan even weer lijnen gaan trekken en dan mag je de venkel erin planten. Als we het onkruid eruit hebben? Ja. En de wortel dus laten staan die hier nog staat, toch? Ja. Ja. Ja, dan gaan we gewoon tussen planten. Dan zou ik de kruiwagen neerzetten. Ik zet hem wel even in dat paardje. Ga ik even de hark pakken? Ja, oké. Ja, het is ook wel venkel tussen. Hoe is het met jou? Gaat nou hartstikke goed. Ja? Ja, alles gaat lekker stabiel. Je komt hier in contact met mensen en dat vind ik gewoon zo leuk. En dat je iedereen hier leren kennen en dat het een beetje eigenlijk een community wordt. Dat je dezelfde mensen elke week weer joggen, maar soms zit ik wat verschillend van wie joggen je al jaren. En ja, ik vind het altijd heel waardevol om samen met mensen te praten, maar het gevoel dat je ervan krijgt, zeg maar. Ja. Maar dit is ook wel een omjouwing waar je per se een prestatie leveren mag. Precies. Dus is dat ook wat in ziektebeeld geholpen had? Ja, dat denk ik wel. Want ik heb altijd een gevoel dat ik heel erg onder druk sta. En dat ben ik nou wat aan het oud leren. Maar elke keer dat ik dan tijdens mijn burn-out weer aan het werk ging, dan had ik het gevoel van ik moet nou een heel soort druk presteren. En dan alleen bij die gedachte dan voel ik weer waarom. En dan kwam ik weer thuis te zitten. Maar hier is alles heel laagdrempelig. En het maakt net uit dat je wil een keer komen of net. En hoe snel dat je ding plant je en wat je wil en net doet. Dus die gewoon geen druk op. Dus dat maakt het de drempel gewoon een stuk minder heeg. Ja, ja. Ik vind het altijd wel leuk dat we gewoon hoe dat soort dingen praten kennen hier. En ja, dat je gewoon een beetje een connectie hebt met mensen hier. Nou, en ik vind het altijd wel leuk om met jou te praten en samen te werken. Ja. De tijd gaat altijd zo voorbij. De tijd is allemaal samen voorbij. Ja. De gemeente Heerenveen stiepert de pluktuin jaarlijks mooi een bijdrage. De wethouder Wolwezen en Soenerswarg komt op bezoek. Zijn Nee, dit zijn Japanse wijnbessen. Oh, oké. Dus dat zijn die rooien die daar dan uitkomen. En deze zijn nu rijp? Nee, die moeten nog iets verder. Die moeten nog iets groter worden. Dus kijk, die... Ik zal het eens even laten zien. Deze, die is wel rijp. Weet je inderdaad wat tussen braam en framboos in? Ja. Zo'n zelfoogstuin is toch wel wat anders dan in een buurtcentrum of zoiets doen. Waarom vind je dit nu zo bijzonder dan? Nou, inderdaad, omdat je ook buiten aan het werk bent en de sfeer hier, die spreekt mij eigenlijk heel erg aan. Ja. Dat kan ik me wel voorstellen. Het is een beetje idyllisch bijna, hè? Ja. Als je hier bent. Ja, maar je moet wel hard werken. Soms is het heel zweverig inderdaad, maar ik heb wel echt het gevoel van ik kan ook gewoon mezelf hier zijn. En dat heb ik niet op alle plaatsen, dus dan is dat wel extra waardevol. Ook dat ik uit deze situatie kom, zeg maar. Er zijn ook mensen die ook uit dezelfde situatie komen, dus ik voel me dan ook begrepen, zeg maar. Dus dat is heel waardevol. Ja. En voor jou dan? Wat betekent deze tuin voor jou? Ja, heel veel. Ook sociale contacten. Ik heb natuurlijk ook mensen hier ontmoet waar ik nog steeds contact mee heb. Ik heb Tjitske leren kennen, want die woont bij mij om de hoek eigenlijk. Dus ja, dat is gewoon echt heel leuk.
Dus, Ja. Wat dat betreft is het zo'n mooi project. En daarom gaan we dit ook structureel ondersteunen met geld vanuit de gemeente. Ik ben blij dat het ook doorgaat, dat geld. Want het is zo belangrijk om verse groenten te hebben. Ja. Zeker als je een heel kleine beurs hebt. Dus ja, dat vind ik. Precies, dat heeft de raad ook gekozen. Hè. We hebben gezegd, we moeten niet te veel versnipperen en alles een beetje. We moeten echt een paar cruciale dingen, en dit is daar één van. Daar gaan we echt structureel ondersteuning bieden. Ja. En nou ja, met een prachtig resultaat, denk ik. Ja, zeker. Ja. Fijn om Ja. te horen en dat, Ja. dat jullie het ook als cruciaal zien, Ja. zeg maar. Ja, want het is echt heel waardevol, inderdaad. Ja. Goed zo. Ik ook. Ja, dit moeten we allemaal hebben, hè. Dit ziet er prachtig mooi uit. Dit is echt een goede set van wat ze erin hebben voor de meesten. Voor een minder inkomen. Ja, dat is ideaal. Dat moeten ze op meer plekken doen. Ja, dat is het. Ik denk dat de tuin wel gewoon een heel mooi aandeel daarin West is. Ja, in dat ik beter worden ben, dat ik meer om mezelf leerd heb. Pech gewoon heb in het leven. Nou ja, het is maar correct wat je zelf maakt. Ik ben heel positief. En ik geef wat terug. Het moet wel. Ik moest het toch zelf dan al leren. Dus dat is, ja. Nee. Ik het op een framboos, ja. Nee, die ben Grutte, maar hij had... Ja. Ook komen. Ik vind het pech. Ja, wat is pech? Iedereen net al wat. Elk huisje heeft zijn kruisje, dus ja. Ik denk dat iedereen wel iets heeft. Maar het is maar correct hoe ze mij omgeeft zelf. Die plakkaat hier, hè? Oh ja. Er zijn eerste werklaar. Ik vind het wel belangrijk dat mijn verhaal verteld wordt. Het is net altijd het einde van de wereld. Ik al viel het soms wel zo, maar je kan er wel uitkomen. Je kan je daar toch juist volle sterker voelen dan als je het net mooi maken hier. En ik hoop dat ik mensen daarmee helpen, mooi en ken. Ik weet dan net hoe, maar die eigenlijk in een soortgelijke situatie zitten of zitten dat die er ik wel uitkomen en dat ik op een bepaalde manier daar om bijdragen mooi en ken. Dat zou ik gewoon heel mooi vinden.